Ja, wat is het verhaal? SBS gaat wel een orentour op met de zender. Een tour op ik mijn Nijsverzending. En die hebben de strategische keuze maken van... Piet past net in dat plaatsje, denk ik. En daar komt het in feite op del. Dus ze zijn aan het eind van die rent het contract houden. Er komt geen nijcontract. Dus het houdt op. Hoe schok wie dat voor jou? Nou, je weet dat zijn zender aan het verhoren is. En je merkt dan dat er net mooi praten wordt naar de simmer. En dan denk je bij jezelf van nou, zeg maar, nee, zoveel dingen bij ze kennen. En dat bleek ik op 2 januari is dat mij verteld. De fields het ergens onkom. Ja, ergens wel. Mensen komen hier net, ja. Gemeens viel het onkom, gemeens had er hoe nooit toch dat ze mij, dat het gebeurd is zo met SBS en mij. Maar dat is wel zo. SBS had zijn, dan krijg je een contract, dus dat is de realiteit. Dan heeft haast 24 jaar bij SBS West. Hoe zie je dat? Ja, ik vind het wel jammer natuurlijk, want ik hier graag die 24 jaar volmaatje wil. Een record van bij eenzelfde zender en zo vaak op televisie. Daar ben ik dan nog wel trots op. En natuurlijk ik een heel soort joggers die zullen dit net verwachten. Dus hij is van die 24 hier graag vol een match won. De heeft natuurlijk een grut pad. Ik omdat ze een heel goede waarman bist, maar SBS heeft hij wel een heel grut podium. Maar zij hebben ik een heel soort ondij die omroep. Want er is het best bezoende programma, er is een van de meest populaire mensen van de SBS. Hebben ze dat realiseerd, denkst? Ja, ik denk dat ze dat al wel realiseerd hebben. Want het kiest gewoon zien naar de kijkcijfers, kiest zien naar hoe mensen gereageerd hebben toen ik ziek was. En dan ben ik nog altijd, vind ik fantastisch, die warmte, maar die warmte jouw week waarom in het programma, jouw week waarom we hebben binnen. En dat weet ze. Maar het is een strategische keuze van het bedrijf om een hele andere kant op te gaan met Nijmegen, zonder Piet. En dan nog weer de vraag, hoe zie je dat? Dat is jammer. En je moet nou gewoon zien, wat ken je via nog, wat kennen we via nog. Nou, er komt in ieder geval een compleet naar je website. Een hele mooie website. Daar ben je wel met wanden. En we zullen nog zien wat de via nog ken. Maar dat grote podium rekken het kwijt. Het podium van SBS eruit is kwijt, ja. En hoe kun je dat opvullen? Ja, dat weet ik net, maar wel nooit denken. Want dan werk je natuurlijk, ik mensen bij mij in het bedrijf. En dan werk je omheen, ik mensen. Dus dat wil je graag zou horen. Maar je moet wel zien wat is mogelijk. En we zullen echt zien van wat mogelijk is. Ja, in de media. Nog een keer op die haast 24 hier SBS. Wat heeft u aan SBS aan? Nou, ik had een noffelijk werk en ze hebben me gewoon mijn gong inletten. En ze hebben me in de website een podium doen. Maar dat podium heb ik zelf op naam. En we hebben daar een programma zetten wat gewoon gegroeid is. Met mensen een soort naar joggen. En de mensen die ik een heel leuk vinden. En dat ben ik overal west in Nederland. Bij verenigingen, bij alles en al wat. En nou, die mensen die zullen wat denken. Heel wat gebeurt er. Ja. Verwacht is het reactie? Ja, ik denk het wel. Zeker ik uit de SBS waar, want daar werd ik nog net bekend. En er zullen wel meer mensen gaan reageren. Jij bent er onder oren bij. En dat is wel eens spreken van hoe kan het en hoe is het komt. Nou, de strategische keuze van het bedrijf. Zij zijn, daar je Piet net bij. Strategische keuze van het bedrijf, dat betekent strategische keuze van Talpa John de Mol. Ja, daar komt het in feite op del. En daarvan zijn we van, nou, we beginnen een uur op studiopresentatie, we bouwen een baasstudio, we doen dit en dat en we hebben die Nijmegen binnen. En ja, dat is dan naar je bezem, zeg maar, dat dood. Hoe komt dat op die oor? Ja, het jij bij bedrijven die verhoring. Ik bedoel, zo simpel uit het en de kisten van Fine was het worst. Maar het is wel een feit dat ze zeiden, nou, we verlengen het contract net met Piet. Is het een politicus, Piet? Ah, nee, dat is net zo. Maar je kan wel schoppen en slaan, maar dat heeft helemaal geen zin. Ik ben nog op een zender. Ik ben aan het eind van het jaar op een zender. Is dat nou liek het? En dat betekent dus dat ik nog eenmaal, voor de mensen die zorgen elke jaar een programma maatje wat ik nog vol oergave maatje zal. Ja, ken dat? Ja, dat kan. Deze man al die, want 2 januari is mij verteld. Het is nu inmiddels al 4 februari, dus binnen er al een maand met dwaande. Maar het is net demotiverend. Nee, je hebt natuurlijk altijd wel eens dat je je afvraagt van, goh,
Maar ik kan dit wel volhouden. Ja, ik denk ik aan de mensen die naar het programma zeggen en die mooi leven en dat soort zaken. Dus komt wel goed.